Jan Jonker. Dankjewel, Max. Dankjewel. Ja. Het is nog echt... Hebben jullie gezien dat dit echt gras is, trouwens? Oké. Volgens mij 3 minuten. Ik heb haast om te beginnen. Ik ben een activistische hoogleraar. Ik werk aan de Universiteit van Nijmegen. En ik vind dat we hier met elkaar tempo moeten maken. Ik heb nu 3 verhalen gehoord. Niemand heeft zich aan zijn tijd gehouden. Dat zal ik wel proberen te doen. Maar zullen we nu eens met elkaar echt tempo gaan maken? Ik heb haast. Ik mag nog 10 jaar werken. Ik mag nog 7 boeken schrijven. Ik heb nog 25 promovendi te gaan. Ik heb haast, want ik vind, dit jaar is het jaar van 25 jaar Brundtland. En 25 jaar Brundtland betekent dat we 25 jaar weten dat we aan duurzaamheid moeten werken en dat duurzaamheid een proces is. En als we kijken naar de feitelijkheid van wat we daarin gerealiseerd hebben, dan lopen de feiten achterbij dat wat wij eigenlijk met elkaar zouden moeten realiseren. Ik heb haast, want over 10 jaar mag, moet en zal ik waarschijnlijk, vermoedelijk, eventueel, mogelijkerwijs met pensioen gaan. Hangt van de Dan Rutte 6 af. Ik heb haast, want ik wil een wereld achterlaten waarin wij op een ordentelijke wijze het duurzaamheidsvraagstuk in ons doen en laten, in ons werk, in ons onderwijs, in onze instituten, in onze auto's, en iedereen kent die zin van mij, in onze roomboterkoekjes, in ons kogellagervet, in onze autobanden hebben achtergelaten. Als we daar niet aan werken, ieder op onze wijze, en vanaf de plek waar we zitten systematisch en doortastend, dan schiet het niet op. Ik heb haast. Ik heb haast, want ik wil dat u eigenlijk deze zaal verlaat. Ik vind het wel mooi geweest vanavond. Ik vind het wel aardig na dit voorafje. Ik heb haast, want ik wil haast maken met duurzaamheid. Wilt u alstublieft in die 3 minuten die ik nu heb, daar zaak van maken. Ieder van u op uw eigen plek, op uw eigen positie. Met uw eigen competenties, met uw eigen emoties, met uw eigen intellectuele competenties. En verdorie, wat zit er een bak in deze zaal. Aan de bak met die handel. Dank u wel.